panning, tapuripa en drepada neergelegd, Coproco kokosolie nummer 1 in de wereld en voorlichting over kindermishandeling. De spanning om de goudader tussen de dorpen Tapuripa en Drepada in Brokopondo is neergelegd. Dit kwam in een gemeenschappelijke verklaring naar voren bij een kroetoet op Brokopondo Centrum. Beide dorpen gaan voortaan samen optrekken om te kunnen profiteren van de rijkdommen in hun gemeenschappen. Ik heb een samenwerking met na Fusa yepui join u di ken ke fa wani fusa wo ko mo frei veiligheid na nga omenta sani di kan fin de pesi da we begi garanti fu steun u na pisi fa sande no no de alte ke sa ta ka peti sa u guide sa ma di den ko wi ke fa minister fu nh minister fu ro associé fu jena konde masa en u sabita ki den tu sa den di sa ma de ko na wan da di ala de ko na wan da wa me ke ke na wan kruk tu sa ni udu u duin fa sa ma werken gi u se ka u se fi ne se fu se ka gi den di sa ma de ook voor de tekenen ook even voor de kans ik kan jullie voor kabi wan buntama. De zaak is compleet uit de hand gelopen naar analogie van wat er overal gebeurt. Als er ergens een lijn of wat indicatie is van goud, dan krijg je een enorme toestroom van mensen. Van heinde en verre komen ze en met alle taferelen van dien. En ook bij de drie Pada en Tapuripa hebben we gemerkt dat dat het geval was. We hebben ze aangehoord. Ze hebben dus aangegeven dat het inderdaad zo niet verder kan. En we hebben nu de basis om te werken aan de oplossing. Maar voor ons als overheid is het belangrijk dat we de drie basisingrediënten die we hebben, omdat dit niet nieuw is. En we hebben nu een beetje meer ervaring. We hebben een blauwdruk gemaakt van hoe zulke zaken aan te pakken. Dat heeft drie hele belangrijke kernpunten. Het eerste is dat de activiteiten volledig stopgezet worden. Het tweede is dat wij de gemeenschap ordenen, de ondernemers identificeren, de mensen die aan goudwinning willen doen registreren en onder één paraplu zetten. De derde poot is dus dat wij proberen om een sterke partij binnen de goudindustrie te interesseren. Om het onder de grote paraplu van die sterke partij te kunnen uit te voeren. In dit geval kijken wij naar Grasalco die ons kan helpen hiermee. We hebben gekregen bij I Am Gold was de partij bij Koffiekamp en hier is het Grasalco. Na deze gaan we een serie vergaderingen moeten beleggen om alvast de ondernemers, het traditioneel gezag, om die te organiseren, om ze te begeleiden naar het model dat we kunnen noemen een blauwdruk die we hebben voor soortgelijke situaties. En het gaat afhangen van een aantal factoren, de snelheid waarmee we dat kunnen doen. Maar in elk geval komen we tot dat stukje beheersbaarheid van dat gebied. De verzekering dat broodwinning gegarandeerd is. Maar dat stukje ordening dat zo belangrijk is en veiligheid en rust. Dat is het een mooie in deze, dat de productie op gang gaat komen op een geordende wijze. Maar je moet gaan naar een nulpunt waarbij je die chaotische situatie helemaal stopzet en van daaruit verder die ordening in fase op gang brengt. Wat ik eigenlijk zo goed vond van deze meeting is het respect dat is getoond vandaag naar elkaar toe als gemeenschap. Het vertrouwen dat nog steeds gesteld wordt in de centrale overheid. Dus dat wil zeggen dat we nog met elkaar kunnen werken en op die manier kunnen komen tot de samenwerking die we samen nodig hebben om Suriname op te bouwen. Bij de grens tussen de dorpen Tapuripa en Drepada ligt de goudmijn. Door deze goudader is de orde buitengewoon verstoord geweest, waardoor de regering moest ingrijpen.
Kokosolie staat niet alleen bekend als een gezonde olie voor haar, huid en lichaam, maar er kan ook mee gekookt worden. Familie Monco uit Koroni maakt al 7 jaren lang kokosolie uit het vruchtvlees van de kokos. Ik ben eigenlijk, kan ik zeggen, opgegroeid erin. Begrijp je? Dus een kokos is van jongs af, heb ik het geleerd. En nu dat we zover zijn, ik ben de 3e generatie. Dat had moeten opnemen aan, hoe heet het, overnemen van mijn ouders. Het is zeer zwaar werk ook. Het is niet gemakkelijk. Maar je hebt kokosolie maken en kokosolie maken. Je kan gewoon street oil maken en hosselolie. Dat zijn die olieën, wat ze, kokosolie wat ze maken. En dat is, die wordt gewoon gekapt, bijvoorbeeld nu vandaag gekapt. Het kan zijn dat je hem vandaag ook uitdroogt of morgen, begrijp je. Maar wij maken een ander soort olie. En onze olie die we maken heeft een proces en dat gaat zo 6 dagen duren. Voordat de familie begon met het maken van kokosolie, werd eerst geëxperimenteerd met de kokospast. Hiervan werd potgrond gemaakt. Maar omdat dat niet echt bekend was in Suriname, besloten zij toch maar over te stappen tot het maken van kokosolie. Een olie die voor vele doeleinden gebruikt kan worden. Kokosolie is heel goed voor je, hart, voor je oog, voor je oor. Het is goed voor mensen die studeren, kinderen die studeren, mensen op leeftijd ook. Begrijp je, is hij heel voor veel dingen is hij, goed. Hij is goed dingen zoals tegen cholesterol, niersteen, en gaalsteen. Al dat soort dingen is ook goed voor je oog. Mag het zijn dat je zo'n probleem eens krijgt met je ogen? Wat is het de enige olie dat je kan druppelen in je oog? Je kan het drinken, het is goed voor je organen. Het is goed voor je organen, voor je hartslagen is hij goed. En je mag hem ook masseren ermee. Coproco kokosolie wordt niet alleen in Suriname verkocht en gebruikt, maar ook in het buitenland. Via een tussenpersoon in Nederland is de olie op een beurs beland in Duitsland. Na deelname aan deze beurs is onze Surinaamse kokosolie getest als de beste kokosolie van de wereld. Men vindt van dat onze olie echt kokosolie is. De geur, de smaak, het is gewoon kokos. Terwijl uit het buitenland, uit andere landen, heb je de geraffineerde kokosolie waar alles uit is gehaald. En je hebt die van onder andere de Filipijnen, de virgin coconut oil, die dus nummer 1 staat in de wereld. En in Amerika heeft men dus aangewezen van dat onze olie uit Koroni, uit Suriname, beter is dan de virgin olie van Filipijnen. Onze olie is ook in Nederland getest en als je product in Nederland wordt getest en goed bevonden, wil dat echt wel wat zeggen. Want een test uit Nederland wil aangeven dat je standaard hoog is. Ja, toch? Ja. En ook in Trinidad is onze olie ook getest. En Kariri, de organisatie die dat gedaan heeft, die hebben ons dus de nutrition facts die op het label staan, hebben we van hun ontvangen. Dus alles is officieel wel bevestigd. Onder de naam Coproco Virgin Coconut Oil brengt Mohari Coconut Farm deze pure kokosolie op de markt. Kindermishandeling is het gebruik van geweld tegen kinderen zoals slaan. Verwaarlozing en seksueel misbruik van kinderen wordt ook gerekend tot geweld. En psychisch geweld. We denken vaak genoeg alleen aan slaan. Maar ook psychisch geweld, het schreeuwen, beledigen, kleineren van kinderen, zijn allemaal vormen van geweld. Elke volwassene is strafbaar die een kind onder de 16 jaar, beneden de 16 jaar, seksueel heeft misbruikt. En vaak zegt men ja, dat meisje of die jongen wilde het uit zichzelf. Dat maakt niet uit. Onze wet zegt, je bent strafbaar, want je bent de volwassene en je hebt dat kind aangezet of verleid tot het seksueel misbruik en dan wordt het vaak toestemming genoemd van dat kind heeft toestemming gegeven. Ook het verspreiden van pornografisch beeldmateriaal van kinderen is strafbaar. Verder
men is zich niet bewust hiervan. Het publiek van publieke seksshows of seksshows waar kinderen aan deelnemen, die in klein verband of ander verband worden georganiseerd, is strafbaar. De persoon die dat kind aanzet tot kinderprostitutie is ook strafbaar. Het Instituut Graduate Studies Suriname, IGSR, heeft in opdracht van de Nationale Assemblée een landelijk onderzoek verricht naar geweld tegen kinderen in 2016. De bedoeling van het onderzoek was om na te gaan hoe het geweld tussen en tegen kinderen plaatsvindt. Daaruit is gebleken dat het tikken van kinderen niet gezien wordt als kindermishandeling. Ook de kinderen ervaren het niet als mishandeling. De realiteit gebiedt dat het tikken van kinderen een vorm van disciplinering van kinderen in de opvoeding is. Niet alleen in Suriname, maar in het Latijns-Amerikaans gebied en ook het Caribisch gebied. Het hangt ervan af hoe er getikt wordt. Echt een klap in het gezicht. Dat kan ook, dat tast de waardigheid van een kind aan. En het is niet bij ieder kind hetzelfde. Wat er ook naar voren is gekomen, dat ouders in principe en opvoeders wel de bedoeling hebben om de kinderen te corrigeren en te disciplineren. En dat wanneer dat geweld plaatsgevonden heeft, dat het in principe niet de bedoeling is om dat geweld uit te voeren. Maar het punt is dat deze opvoeders vaak ook in een situatie van geweld zijn opgebracht. Ze hebben ook op de een of andere manier geweld ervaren. Anders is het feit dat kinderen nu in een digitale wereld worden opgebracht, dat je dan een zekere mate hebt van verwaarlozing van de kinderen, want verwaarlozing wordt ook gerekend tot geweld. De wet bescherming huiselijk geweld biedt het kind bescherming in die zin dat anderen dan huisgenoten het kind kunnen beschermen. Middels het aanvragen van een beschermingsbevel. Het is een heel simpele methode. Er wordt een formulier ingevuld waarbij er gevraagd wordt dat het kind beschermd wordt tegen degene die dat kind geweld aandoet in huis. Om het met een voorbeeld te illustreren, buurvrouw merkt op dat een kind in huis elke dag wordt geslagen en dat kind daar echt schade van ondervindt. Dat kind is teruggetrokken, dat kind durft weinig, dat kind is meer binnen of seksueel misbruikt zelfs. En dat dat door een huisgenoot gebeurt en er wordt niets aan gedaan. Wat buurvrouw kan doen, is natuurlijk de politie inschakelen. Buurvrouw kan het ook aan de school melden, want dat kind is ook een deel van de school. En volgens deze wet, huiselijk geweld, mag de school een beschermingsbevel voor het kind aanvragen. Ook de arts, een familielid, buurvrouw zou eventueel een familielid van het kind kunnen informeren. En die kan dan een beschermingsbevel aanvragen of BUFAS hiervan in kennis stellen, Bureau Familierechtelijke Zaken. Die zou ook een beschermingsbevel voor het kind kunnen aanvragen bij de rechter. Zo'n beschermingsbevel is te vinden op elk politiebureau, Bureau Familierechtelijke Zaken, de filialen van Bureau Slachtofferzorg, de units Huiselijk Geweld van het Korps Politie Suriname en Stichting Stop Geweld tegen Vrouwen. Het idee van ik wil me niet bemoeien met wat er bij mijn buren gebeurt of wat er zelfs bij familie gebeurt. Terwijl je weet dat kinderen mishandeld worden, soms niet fysiek, maar mentaal, geestelijk. En dat kind, je ziet het ook aan de performance van dat kind. Dat kind is teruggetrokken, durft weinig, werkt slecht op school, noem maar op. Het is heel belangrijk als jij dat als volwassene weet, doe er wat aan. Wij hebben wettelijke beschermingsmogelijkheden voor kinderen. Er is een wet huiselijk geweld, bestrijding huiselijk geweld, die vanaf 2009 van kracht is in Suriname.
maak gebruik van die wet om dat kind te beschermen. Het gaat niet erom dat je tegen de ouders bent, want vaak genoeg denkt men dat en wordt dat ook zo geïnterpreteerd door de ouders. Maar het wordt zowel uitgelegd als dat proces start. Dat dat niet de bedoeling is om de ouders in problemen te brengen, maar om dat kind te beschermen en daarmee het gezin te beschermen. Neem de stap, bescherm een kind. Want elk kind dat getraumatiseerd is door geweld, door een of andere vorm van geweld, heeft een toekomst die ook traumatisch is en gevolgen heeft voor de samenleving. De gevolgen van kindermishandeling voor de samenleving zijn zeker groot. Dus niet alleen qua centjes, financiën, want een kind dat getraumatiseerd is door de mishandelingen en een van de vormen van mishandeling kunnen groot zijn. Zeker op latere leeftijd. Begeleiding bij de psychiater, noem maar op, ook qua gezondheid, zijn heel veel voor de staat. Verder ook in hun functioneren. Agressief gedrag, ze lossen problemen ook op middels agressief gedrag, omdat ze dat niet anders gewend zijn. Later in hun eigen gezin kunnen ze een dader worden naar hun eigen kinderen en vrouw of man. Een van de aanbevelingen is ook dat de instituten van onze samenleving versterkt moeten worden als het gaat om het beschermen van het kind. En dat wij als opvoeders bewust gemaakt moeten worden dat fysiek straffen, het psychisch straffen van het kind, het geestelijk straffen van het kind niet de oplossing is om dat kind discipline bij te brengen, om dat kind te corrigeren. Vroeger was alleen het penetreren van een kind strafbaar gesteld, maar onze zedenwetgeving is ondertussen aangepast. Nu is het betasten van een kind ook strafbaar gesteld. Geen enkele volwassenen heeft het recht een kind te betasten aan hun intieme delen. Binnenkort een uitgebreide programma over kindermishandeling in Suriname op Gof TV. Tot zover deze aflevering van Belicht. Tot de volgende keer.